Naast mij zien we het schutterszilver van verschillende schutterijen uit de 16e eeuw. Dit is erg interessant omdat het eigenlijk het voorbeeld aantoont dat schutterijen al erg oud zijn. Waar ik specifiek naar wil kijken is het schutterszilver uit Blerik. En dat is deze koningsvogel hier. Wat interessant is eigenlijk dat op de afbeelding een schutter te zien is met een kruisboog en nog geen geweer, omdat het buskruid nog niet uitgevonden was. Het schutterszilver wordt vaak, zelfs tegenwoordig nog, door verschillende schutterijen gebruikt om aan te tonen hoe oud het een schutterij is. De vraag is alleen, hoe oud is de schutterij echt? Vaak is het schutterszilver een hele lange tijd gebruikt, maar is de schutterij heel erg veranderd. In de 19e eeuw bijvoorbeeld krijg je de opkomst van schutterijen als verenigingen. Dat zijn in eerste instantie ook handboogverenigingen, maar ook schutterijen die met geweren gaan schieten. Dat deden ze ook daarvoor al, maar toen waren het nog echt schutterijen die verbonden waren aan gildes en aan religieuze orden. In de 19e eeuw moet je het eigenlijk meer zien als verenigingen. Dat schutterszilver wordt nu vaak gedragen door de koning en is eigenlijk het symbool van het ouderdom van de schutterij.